Pakers en beppers de vakantie terug helpen en ben vergeet je tagong in de Frieske musea. Deze campagne is er al zo'n 2002, maar voor het eerst is er geen geld om de actie te promoten. Maar er is geen geld voor, spotjes, alle basisschoolkinderen een uitnodiging in de handen. Nee, dat gaat gewoon niet meer. Te duur? Te duur, het zijn toch gewoon uren. Ook al werken we met vrijwilligers, stagiaires, alles erbij. Maar als jij 500 basisscholen en alle kinderen wilt bereiken, extra wedstrijden wil organiseren, een leuke opening met elkaar, dat zijn gewoon kosten. Met name de Liedsere musea vinden het spietig dat de Paken- en Beppen-promotie net trokjet. Likas museum met Fiskeshuiske in Moddergot. Het is moeilijk te zeggen nou. We hebben pas 1 dag hier en ben al jou bij de tweede dag. Maar moeilijk te zeggen, maar mijn verwachting is dat het rustiger wordt. Ja. Gruttere musea in Friesland redden het op eigen kracht. Ze kwamen juist al 1000 mensen naar het Natuurmuseum in Ljouwert. Maar ook hier begreep men niet van de bezuiniging. Zelfs in de landelijke pers kwam je het begrip Helpaak en Beppen de vakantie door. En doordat nu die gezamenlijke publiciteit weggevallen is het nou ja, aan de individuele spelers die het bij machten zijn, zoals wij, het Fries Museum, het Landbouwmuseum, het Scheepvaartmuseum, die kunnen wel hun eigen publiciteit regelen. Maar het geheel maakt het tot een krachtige project, wat tot buiten de provinciegrenzen werkte. Vrienden hier nog joeg de provincie €15.000 voor de speciale campagne en kwamen er 20.000 mensen naar de Frieske musea. De beheerder van het Fiskeshuiske vindt dat de provincie volgend jaar gewoon weer subsidie aan moet. Dit is echt een uniek project, denk ik, in Nederland en misschien in de wereld wel, waarbij we samenwerken om een aantal mensen op het hoes te krijgen naar de musea daar. Maar dat is voorbij. Ja, nou al ja. Maar ja, hoop ik weer zo'n signaal al Jan. En hopen dat het door hier dat het deel er weer is om dit weer mogelijk te maken. Ja.